Alsjeblieft, nog een plekje vrij. Hey, Je bent ook echt de enige die hier een boek gaat zitten lezen. ja, sommige mensen vinden dat misschien leuk, Joris. Daar geloof ik echt helemaal niks van. Wat lees je überhaupt? De geschiedenis van Joris, die ongevraagd bij mij aan tafel kwam zitten. Het klinkt best als een goed verhaal. Ja. Ik heb wat voor jou. Dit is pas een goed boek. Het heeft actie, spanning en een knappe held. Ik moet je teleurstellen, want ik ken dit verhaal al. Misschien omdat je het me ook al 200 keer verteld hebt. Ja, maar nu kun je het ook lezen. Nee, er is iets met oude aan de hand. Ik ga even vragen wat er is. Blijf rustig zitten, geen paniek. Ik ga wel even met oude praten. Ja, maar ik... Nee, dat hoeft niet. Ik haal gelijk 2 biertjes. Die kun jij wel gebruiken.